Boetnoem komt Bangura. Paas, kijk de hut denk ik. Dan is dit een hoekskop, liep het niet. Nee, zei het skiertje achter. De bal had dus blijkbaar net door de Efteline West. We toch een pek teruggingen ken. En dan lijkt het hier al op een keer Pelle Clement op bijna die 1-0. Is Pieter Bos te let. En is dit een strafkop of net? Nee, zet skiertje achter Mulder. Het mij teruggingen. Maar op die pek. Komt het over Huiberts. Huiberts kan net aan Scott komen. En dus is het geen strafskop. We zien het in een helling. Het is lastig te zien. Komt er bij Paulussen. Moulin. Combinatie Muren misleert. Jacobs dan. Muren. Nou, is dit hem? Dit is hem. Het is de 1-0 van Cambuur. In de 22e minuut. Robert Muren. De eerste echte mogelijkheid voor de Leeuwarden. Dit wordt dadelijk zien. Hier de combinatie tussen Muren en Moulin die misleert. Maar via Jacobs komt de bal toch bij Muren. Die heel cool is en de bal in de rechterhoek schoot. Muren. Nou, dan zie je het maar eens. Robert Muren wacht het lang. Vindt Antonia. Oh! Hier Jacobs heel mooi in de holle. Hij doet mij barst vallen lid op Muren. En die krijgt te let. Het is een vrije trap die het Meteke Jonken gaat. Van Zian Fleming. Bij Samani Tjenoeren. Leemans. Combinatie met Orad Mangoen. Mooi dier, Orad Mangoen. Oh, dit hier een Wezenmat. Hij hier de hoeken van het uitkiezen. Graag naar Orad Mangoen. Maar het bleurt bij 1-0 en de onval van Cambuur. Nog altijd Sambisa. Goeie actie. Boetnom bij Leemans. Ruimte voor de voorzet. Dodan. Nee, ben net Orad Mangoen. Applaus van het publiek. Maar in een tijdsbestek van een minuut. Hier dit toch dit van 0 Wezenmat. We hebben het keeper Xavier Maus in het skoft Sissen van Peck. Het is haar eerste oefenwedstrijd. En we zorgen dat Jetje van die Korte de 2-0 voor maakt. Ongelukkig verdieren in de Zwolse defensie. Balblur lezen en Korte die maakt het er 2-0 van voor Cambuur. De voorzet is van Calon. Thomas van der Belt, die leidt hem perfect del voor Giovanni Korte. En Sakin Korte om zelfs promoviëren topscorer van de tarrieding. En rond dan ook van Peck. Kashili. Zo, dat is een aardige poging. Dat Scott Kitten, Jonken. Dit is Gabi Kashili. En 6 maart spelen Peck voor de competitie in Fortuna Sittard uit. Hier eindigen die wedstrijd in. En dat weer dus de laatste voor de coronabreak. En nu 4 maanden later komen ze weer in actie. Just van Duinen. Oh, ik wist de kans op een presenteerblaadje krijgt. Maar in 2 instanties is het Pieter Bos. Die het op applaus van het publiek rekken je kent. Die zien goal skinhard. Just Peck alweer in onval is. De Jimbo de Spullers van Basjalmani. En oh, hij is de eigen goal. Maar dit keer al hij maar krijgt goed van Cambuur. Kellyan van der Kaap. De bal had in eigen goal gliederd. Iets het 10 minuten te gaan. Balbezit voor Cambuur aan de rechterkant. Ter Heide. Zo. Ik zit in december dat Kellyan van der Kaap der centrale verdediger helemaal mij naar voren kwam. Orad Mangoen, makkelijk. Bij hem lag zie je. Korte, Orad Mangoen. Oh, op de peel. Scott Waard nog onrekken. Dit uiteindelijk via de peel Jonken. Maar daar kan weer dicht bij de 3-0 via Ragnar Orad Mangoen. Niet goed invalt.
Na een goede actie van Orad Mangoen. Korte. Daar is het Kalon. En daar is het haast 3-0. Maar op een eindje de bal Jonken via een pek verdieren. En dan luidt het scheidsrechter Simon Mulder Vardijn. Van deze oefenwedstrijd klinkt het applaus in het Cambuurstadion. En zeggen we dat Cambuur deze oefenwedstrijd in PEC Zwolle met 2-0 wint.